Ik ga hem alleen laten zien. Eerst een Okker, dan een Roy. En ik zeg gewoon niks. Maar je hoort het nooit binnen, hè? Komt-ie. Oh, dat gaat zo spelen. Oh ja, ja. Ja, nou ga je zo doen, hè? Ik ben blij dat ik uitgemaakt heb. Ja, ja. We moeten een klein rondje rijden. Dat komt een beetje voor die rijden. Ja, is goed. Ja. Hey, iedereen, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Hij duikt gewoon helemaal in elkaar. Doe het een duiker. Zo, goedemorgen, Pik. Goedemorgen, man. Ik ben wakker geworden naast een atoomwapen. Ik ben wakker geworden. Je hoort hem al opstarten. Hè? Ik ben wakker geworden van ellende. Ja. Hoe ken dat nou, joh? Deze gast die hier ligt, die schiet gewoon tsaarbommen uit tsaars. Dat is niet zo. Ik werd letterlijk wakker en hij liet zo'n harde scheet. Dat is gewoon. Gewoon, en ik hoorde hem daar galmen. Jij schokt dat, man. Dat was niet waar. Je voelde het hele bed trillen, denk ik. Goeie prank. Ik voelde eens bed trillen van jouw scheten toen, omdat ik ze schrok. Maar het mooie was dat Don achter zo naast op, dat was echt. Ja, ik was half wakker aan het worden, toch? Je hebt nog nooit zo'n harde scheet gemaakt. En hij draait zich erop. En ik draaide hem zeker weer om, maar toen was ik even strijden en nu ben ik eruit. We hebben echt in een pisnest geslapen gewoon, maar ik lag best. Ik lag best, toch? Ja, de airco deed het niet. Ik kijk hoe het er ook uitziet. En de airco deed het niet. Ongelooflijk, hè? Maar het was helemaal goud. Als jullie de vlog van gisteren niet gezien hebben, dat is zo'n goede vlog. Zo goud. Die moet je dan even checken als jullie van gisteren niet gezien hebben. Want we hebben als kopter, nou ja, we hadden 30 bier gehaald met z'n drieën. Dus we hadden 10 de man weggetikt. Dus we hebben wel een leuke avond gehad. Op het moment dat we binnenkwamen, totdat we om 5 uur naar bed gingen, was echt, hoe laat waren we hier? 8 uur? Ja, nou, we hebben alleen maar gelachen. Niet normaal. En veel wassinade gekeken, ouwe. Ja, dat is één met het woord lachen, toch? Zo, dat was niet normaal, man. Roy! Okker, dat heb ik dus de hele nacht gehoord. Moet je ruiken. Nee, ik wil het echt niet. Dit is het Lambo, terug van Marijn. Nee, zo erg? Ja. Waar waait al hierheen? Oh, wat een walgelijke lucht. Oh, we een paar stappen. Ik wil helemaal zo'n plek weg. I don't want to spell, man. Heb je dat? Je bent er echt trots op, gewoon. Oh. Ja, ik ben echt. Hij zit gewoon met een trots gezicht. Die. Jezus, ik moet nog verder staan. Dan blijft hij kijken. Achtervolg me gewoon. Erg, hè? Zo, maat. Hij kon door die airco. Die blaast hier die wind heen, natuurlijk. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt de schaap. Zo, even wat frisse lucht scheppen met al dat gebouw. Zo, sterke wind, ouwe. We hadden het er net over dat Roy zit echt 5 minuten van Schiphol. En bijvoorbeeld daar in de verte zie je nu vliegtuig. Kan alleen met deze lens nooit zien. Maar je hoort het nooit binnen, hè? Daar ook. Ja, constant natuurlijk. Ja, kijk, daar gaat het wel in. Die kun je wel zien op de vlog. Maar dat je het nooit hoort. Kijk, nu hoor je hem langzaam opkomen misschien op de achtergrond. Ik weet niet of mijn camera allemaal oppakt of niet. Maar soms dan vliegt er echt een recht over zijn gebouw. En als je hier buiten staat, dan hoor je het echt flink. Maar binnen hoor je het gewoon nooit. Ze hadden vast wel opgebouwd zijn, maar ik vind dat knap. Want dubbele ramen, meer is het niet, toch? Lijkt me. De muren kunnen wel heel dik zijn, maar als de ramen... Oh ja, het is allemaal technology. Ik snap het niet. Snap jij het nou wel? Laat weten in de comments. Oei. God. Nou, gaan we weer naar het daktas ook? Ja. Om even... Echt heeft hij nou, tijdens zijn winterslaap heeft hij die opgeborgen? Jezus Christus. Kijk uit, hè? Nee. Ziek, hoor. Oké, mannen, ik ga jullie een foto laten zien. Ik ga hem alleen laten zien. Eerst een Okker, dan een Roy. En ik zeg gewoon niks. Okker, je gaat het gewoon begrijpen. Roy ook. Ik laat hem eerst even aan de kijkers zien. Wow, moet hij even scherp stellen? Ja, oké. Okay. Wacht, gewoon even goed. Goed in je opnemen. Oké, ook. Wat? Hoezo? Begrijp je? Begrijp je het niet? Nee. Of wie lijkt ze? Nou, niet zeggen, anders is het voor mij gesproken. Ja. Niet zeggen. Nou, kom op, hé. Wie lijkt ze? De lelijke versie van. Kom op. Niet zeggen. Nee, ik zou het maar weten. Ik zou het echt niet weten. Wie dan?
Dit is gewoon de lelijke vrouwelijke bodybuilder versie van Roy. Roy, je weet heel goed. Ik snap wel gelijk wat je bedoelde. Wat erg, ik ga zo een stukje om. Ja, je vindt het heel grappig en kut tegelijk, hè? Nee, maar ik vind het helemaal niet kut. Nou, ik snap het wel. Oké, kijk nou eens. Dit is toch ja, gewoon. Ik zat op recht al een beetje aan Roy te denken, maar ik dacht van dit lijkt op iemand anders. Maar... Een praktisch. Ja. Dit is toch echt, dit is toch gewoon bodybuild versie van Roy. Dit is gewoon een soort Royse zus die gewoon vol aan de bolen zit, gek. Kuba, my lover, Kuba, my friend, you have been the one, you have been the one for me. Zo, daar staat hij hoor, wat een kanon. Pas maar net op de parkeerplek. Roy had al twee parkeerplaatsen natuurlijk, hier zo, waar ze Tessena nu op staat. En daarachter, dus twee achter elkaar. En deze heeft hij er gewoon laatst bij gekocht. Dat zie ik. Ik heb gewoon drie parkeerplekken. Krankzinnig. Dus we komen nu van zijn penthouse en nu gaan we naar zijn villa. What is life? Zo, dan gaan we achter elkaar aan over deze prachtige Naaldbrug. Kijk eens even. Gaaf, hè? Net als in Rotterdam zijn. Ja. Ik snap sowieso niet hoe zo'n brug blijft staan. Met zo'n naald en touwen en ja, het is blijkbaar genoeg, maar... Ja. Heel raar eigenlijk. Maar geen grap, ik ben zo blij met deze Focusrink Ford Pickup Trick Raptor ding. Ik vind het een fantastische auto, je zit zo hoog. Check dit dan, je zit zo knijterhoog. Je hebt zoveel overzicht en het rijdt zo lekker zweverig en comfy en het ziet er gewoon stoer uit. Zo'n dikke tiende ding, jongen. Zeker, ik ben zo blij met deze auto. Ik heb nog nooit eerder in een pick-up gereden, dus het is helemaal voor mij een nieuwe ervaring. En ik ben gewoon helemaal happy, man. Het interieur is ook echt heel clean. Heel netjes. Oh yeah! Tijd om te zwemmen! Dit is trouwens de sleutel. Best wel een dikke sleutel voor een pick-up truck. Kijk, ziek lettertype. Hoppa, lak, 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 lak. Mag ik een challenge doen? Kun je één keer die Call of Duty Zombies spelen voor mij? Jongens, voor iedereen die ooit Call of Duty Zombies heeft gespeeld. Ah, ja. Komt-ie. Ja, zo goed. Het is zo makkelijk, maar ja, zo gaat het. Oké, degene die als eerste een flesje tropical van de lat afschiet van het focusdrinkdoel, die mag iemand kiezen die moet bellyflop in het zwembad. Het is pauperheet al de hele dag geweest. We hebben voornamelijk binnen gezeten omdat we gisteren zo'n lijpe dag hebben gehad dat we even gewoon bij moesten komen. Maar deze zit op de lat. Maar oké, maar wat nou als je tegen de lat aanschiet? Nee, ze vallen er allemaal af. Echt vol het flesje raken. Okay, dus maar... als je half de lat half het flesje raakt, dan is het ook goed. Maar je moet het flesje gewoon. Maar als je hier schiet en het flesje valt daardoor af, dan is het nog mooi zo. Nee, maar stel voor je schiet precies de bal hier zo op. Ja, dat telt niet. Hier, dat telt dan niet. Kijk, door die hitte afgelopen tijd zijn die flesjes helemaal verkleurd. Kijk dan. Ja, hoe is echt een. Ze zijn een beetje roze geworden. Kijk dan. Hier, de kant die naar de zon staat. Ja. Dus je kent wel, Original heeft het best wel overleefd. Original heeft het heel goed overleefd zelfs. Zandel! Dat is Zandel! Hey. Ja, bro! Nou, is dit niet die nieuwe smaak die nu in de Jumbo ligt? Is dat deze? Ja, is dat deze? In de Jumbo, de Albert Heijn, weet je wel. Oh ja. En je kan het ook bestellen op focusring.nl. En Roy, heb jij een harde bal? Ik heb er twee zelfs. Dat zeg, moet ik even graaien voor je. Ken je hoor. Je bent gewoon een freestyler. Ik ging bijna bewegen. Ik had zo zeker graag gehad. Geven deze olijfbomen ook echt olijven? Ja. Heb je er wel eens olijfolie van gemaakt? Nee. Zal ik wel even trappen? Letterlijk? Ja! Oké, okay, Royal is here with one shot! Gewoon zo'n puntertje. Ponk. Oké, okay, dit kan inderdaad wel. Dit is prima. Oké, ook. Met mijn linker, zegt hij altijd. Nee. Flesje blijft ook gewoon staan. Zet die doel, hè? Even afspreken. Stel je raakt de lat en hij valt er daardoor vanaf. Dan is no-go. Oh, toen was jij nog even pissen of zo? Nee, dan is no-go. Je moet echt flesje raken. Ja, je moet gewoon het flesje geraakt worden. Ik ga wel even mijn schoenen uitdoen, want met deze boten kan je echt niet voetballen, gek. Ja, dan. Ja, dan. Ja, dan. Nou, jongens, ik zal het gelijk even gewoon netjes afronden. Ja. Nee, ik heb wel iemand in mijn hoofd die ik laat belly floppen. Ja, ik ook wel. Oeh. Nee. Zo praat is niet goed, hè, bro? Nee. Nou, bro. Oh, wauw. Dat is een stukje. En nou ook. Show is baas, man. Zo, bijna. Zo, jullie gaan wel lekker, hè, mannen. Je hebt Frenkie de Jong. Je hebt Nigel de Jong. En je hebt Don de Jong.
Dat is heel leuk geweest. Verschil is inderdaad duidelijk zichtbaar. Ja. Ja, dat is toch. Ja, die was ziek. Ik draai zelfs met de camera weghouden. Wat is het favoriete gerecht van de voetballer? Broodje bal. Dat zegt de voetballer als hij uit de kleedkamer loopt. Zie jullie morgen, jongens, de ballen. Hey, donk op. 9. Och. Ja! Moe! Ja ook! Yes! Ja! Moe! Ja ook! Heel! Ik ben blij! Ik ben ook heel blij, bro! Oh, we staan hier zo lang, ik juich gewoon voor jou! Yay! Wel dan, maat! Lekker! Ja, ook al wel dan! Die twijfel! Ja. Ik wil echt die Roy zien belly flop ook! Ik ga even nadenken wie ik erin laat. Is goed, is goed. Thuis die tuinverlichting is zo dik. Look at it. Look at me. De heer Okke heeft een keuze gemaakt. Wie wordt het? Hoi. Hell yes. Helemaal opgeschud. Hij krijgt, weet je wat mooi is? Hij heeft zo geen zin in die bellyflop en op het moment dat hij het hoort gaat die hele fles open. Ja, kut, dat kan je niet krijgen. Maar we hebben hier tenminste wel een theedoek. Ik zit de comments te lezen van een paar vlogs geleden en die vlog heet Autopech met de RS6 en hij klapt vol op het water. In die vlog neem ik ook de gouden playbutton mee die nog lag bij mijn ouders. En die hebben dus meegenomen naar nu het huis waar ik nu in woon natuurlijk gewoon. En wij weten echt geen plek en zoveel van jullie zijn zo scherp geweest. Roy, ik kan eindelijk terug antwoorden op je. Oh, je hoort hem niet. Sorry, joh, ik stel je teleur, maar het is wel een goede geur. Nee. Ik denk dat zwembad binnenhalen. Of het dek, Jezus. Het zwembad is al binnen. Ja. Binnen zwembad. Ja. Nee, maar in die vlog zeg ik dus, waar moeten we in godsnaam de 1 miljoen playbutton hangen? Want ik heb eigenlijk nergens echt een goede plek. En dan hoorde in de studio te komen, dat was niet gelukt, omdat we vergeten waren bij design. Nee joh, is dat echt zo? Ja, hij zou eigenlijk een centraal punt krijgen in mijn studio. Maar dat waren we vergeten, heel erg. Als je dit krijgt, Jan Prutser. Oh, nee, Jan maakt fantastisch werk. Maar hier ga je een appje over krijgen, 100%. Dat houdt alles in de gaten, ja. Wat doe je? Wat doe je? Oh, hij is oké, toch? Oh, je zakt door zo'n plastic dakje in. Ja. Dakje? Wat zeg je nou? Deksel. Nah. Ik ga al de woorden door elkaar. Hè? Ja man, ik ben echt verstrooid vandaag. Maar in ieder geval, jullie hebben heel veel comments achtergelaten, want we hadden gevraagd waar moeten we hem hangen. En jullie waren zo scherp. Het is misschien een beetje een oneerbiedige plek, maar op de wc. Mijn wc is natuurlijk helemaal van goud. En ik heb boven mijn wc een hele grote stenen plaat gewoon zo, waar met pot aan hangt. Het is helemaal glad. Als we hem daar boven hangen, dan hangt hij dus, als dit de wc is, als ik zo op de wc zit, hangt hij dus zo hier boven je. En is alles goud met die playbutton, dat is wel ziek. Fucking dik. Ik denk dat het mooiste dek is. Ik idee voor jullie. Jullie hebben echt veel van die comments achtergelaten. Ik ga het gewoon doen. Want waar moet die anders? En dit past zo goed bij het goud in de wc. En het is weer van wat anders dan de rest. En daar houden we van. In alles niks. Wat heb je er zin in? Ja, nou ja. Op zich een duif niet zo heel erg eigenlijk. Maar een bellyflop? Het is gewoon dit toch? En dan zo op je buik vallen. Ja, echt plat op je buik. Ik ben er even dan. In de zin van, ik denk dat ik automatisch mijn handen voor. Nee, je mag ook op je rug als je wil. Maar dan moet je wel kaars. Is dat goed dan? Ja. Ik denk, ik weet eigenlijk zeker, als ik dit ga proberen, ga ik op het laatste moment zo doen. Nou, doe je handen achter je rug. Ik kan bijvoorbeeld ook niet duiken zonder mijn handen. Ga ik toch laatste moment, ga ik mijn handen voor doen. Ja, maar als je ze achter je rug doet. Als je ze achter je rug doet. Dan ben je te laat. Als je het ook goed vindt als ik gewoon zo doe, dat gaat wel lukken. Op je rug. Ja, dat is goed. Dan wil ik wel echt dit horen gewoon. Ja, net zoals gisteren nacht bedoel je. Ja, ik heb nog een stage zitten man, eikel. Oké. Ready Roy? 3. Resultaat. 2.
Wow, what the fuck, ouwe? 1. Dat heb ik nooit gedaan, denk ik. 0. Oeh. Oké. Okay. Backflip, doe een backflip. Die kan je niet. Probeer het. Het was letterlijk alsof gewoon het water kapot werd geslagen. Met respect, my G. Dit echt respect, man. Die was zo goed, had ik niet van jou verwacht. Nee, ik zou echt even de lucht moeten kijken. Oh, kan in het licht staan? Want die ziet er aardig rood uit namelijk. Ja, je ziet het niet in het donker. Wacht, ik heb een zaklamp. Oké, ook zaklampje van Ok erbij. Ja, ik zie het wel. Zo, maar hoe breed is die rug, joh, hé? Ja. Met respect. Ik wil nu wel even zwemmen, jongens. Oké, jij wilde zwemmen, toch? Nee. Nee, gas alles. Je hebt zoveel zin in deed. Ja, je hebt het nog nooit... Ik heb totaal niet verwacht. Nee, joh. Ik heb het nooit gedaan. Hij was zo goed. Wat? Het was ongekend. Het was echt gewoon... Ja, wat? Ik heb wel echt voldaan aan mijn challenge. Ja, 100.000%. Dat is goed. Maat, jouw rug die sloeg gewoon 2 zwembaden eruit. Het leek wel alsof je gewoon 1 zwembad had en 2. Gewoon alsof je... Ik hoorde jullie ook al lachen toen ik onder water ging. Ja, maar het was... Het was... Ik kan niet overuit hoe hard de klap was. Ja. Het was echt, wat? Ik ga hem even laten zien naar je. Ik weet niet in hoeverre je op camera die pads hoort, maar hier galmde het gewoon door. De 3 blokken hierachter hebben ze nog gehoord, gek. Wat is de kans 1 op 10 dat jij het ook doet? Ja, ik vind het wel grappig inderdaad als jullie allebei even een 1 op 10'tje doen. Ja. Oké, voor elkaar. Voor elkaar. Voor dezelfde sprong, exact dezelfde sprong. Oh god. Oké, eerst voor jou, dan voor mij. Is goed. 3, 2, 1, 9. Nu voor mij. 3, 2, 1, 4. Ja. Helaas. Ja, laat het daarbij zitten. Zij heeft de poesie voor een 1 op 5. Oh, gaat zo spelen. Oh ja, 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 nou ga je zo doen, hè? Nee, het hoeft voor mij niet, het hoeft voor mij niet. Geef je 5 gram wiet, dan ga je erin. Met een backflip. Plat op je buik. Nee, niet plat op mijn buik. Met een backflip en plat op mijn buik. Nee, met deze sprong die ik gewoon deed. 5 gram. Nee. Ik lul ook, er gaat er gewoon op in. Ja, weet ik veel, misschien meen je het wel. Ik laat dat niet, ik laat me dat geen tweede keer. Dit is zo'n raar gesprek. Ja. Dit is. Laat maar op, joh. Nog 1 keer 1 op 10 doen. Oké, fuck it, nog 1 keer. Oké, eerst voor jou. Oké. 3, 2, 1, 2. Oh! Nu voor mij. 3, 2, 1, 6. Nou, helaas. Nee, het zit er niet in. Sorry, Roy. We hebben nog 1 keer geprobeerd. Ja. Het zit er niet in. Nee, bij jou zit hij er wel in, denk ik. Heb je nog steeds last van je rug? Ja, maar. Een brandval, jongen. Ben ik achteraf wel blij dat ik niet gegaan ben. Ben ik blij dat ik hem heb geraakt, joh. Die fles? Ja. Ben ik blij dat ik jou geraakt heb? Ja. Ik zeg net wel, ik zit terecht in het film, want ik heb verloren. Maar jij hebt gekozen dat ik de verliezer ben. Ja. Ja, er zit nog een loser. Ja. Ja! Hey, we zitten samen in het schijtje, man. Nou, dat dacht ik niet, want mijn nummer is rood en die van jou is helemaal prima. Dat klopt, dat haal ik je zo. Zo, jezus. Wanneer weer een poolparty dan? We hebben er voor de vakantie nog één gehad, maar dat was voor de vakantie met de vakantiegroep. Dus al een maand terug of zo. Ja, maar ik wilde best wel eentje doen, vind ik fucking leuk. Ja, dan gaan we allemaal gezellige mensen weer nodig hebben. Ik ga sowieso een echt big 25 birthday party geven. Ja, ja. Dit was vergelijkbaar met de scheet waar jij een soort van schrok vanmorgen. Roy. Ik denk dat je... Ik heb een kramp, zegt hij. Ik ben zo blij met deze wagen. Dat ik heb gewoon mijn pa gebeld. Zeg, pa, ben je thuis? Ik wil hem even laten zien. Ook al is het gewoon niet eens echt mijn auto. Maar gewoon de Focus Drink auto via Ford. Ik vind het zo vet. Ik wil hem gewoon even laten zien. En mijn pa zei natuurlijk gelijk, ja. Dus gewoon even langs. Even op de koffie bij mijn ouders. En dan gaat ook uit Leiden volgens mij. Ja. En ik niet. Ik ga lekker de hele avond vlogs editen. En dan lekker naar bedje toe. Maar dat is pas straks. Aloha, aloha. Aloha, aloha. Aloha, aloha. Aloha, oh. Hey, Dom. Hey, pa. Ja. Ik dacht, ik moet het toch even laten zien. Ja. Hey. Hoe is het? Ja, goed met jou? Kijk wat een ding. Kijk, wat een apparaat, zeg. Wat ziek, hè? Hey, mama. Ja, jou moet ik niet vergeten. Dit is onze aankomende tijd voor Focus. Dit is onze mobiel. De Focus Drink mobiel. Van de kanon, hè? Hallo. Wat groot. Wat is die groot?
joh. Nou, hè. Gaan jullie overnachten? Hebben jullie allemaal achterin liggen dan? Ja, allemaal spullen. Want we logeren bij Roy en allemaal focusflesjes en... Mooi, hè? Wauw, gaaf, zeg. Zullen we een klein rondje rijden? Dat ik een beetje voel hoe die rijdt. Ja, is goed. Ja? Ja? Mooie stiksels, hé. Blauwe stiksels erop. Mooi, hè? Het is een 3 liter, ja? Twin Turbo V6. Ja. Oh nee, wacht, dat is de benzineversie. We hebben de dieselversie. 2 liter EcoBlue B-Turbo dieselmotor. Hoeveel pk? Je hebt, hij heeft 213 pk en koppels, ja? 500. Dat is heel veel. Dat is natuurlijk veel. Want ja, je hebt natuurlijk die dieselmotor en dat heb je ook nodig voor je trekkracht. Ja. Dus eigenlijk, nou, het is natuurlijk een pick-up. 2510 kilo, ledig gewicht. Zijn toch, 2,5 ton. Hé, heb je geen sleutel? We zullen zo verder, gaan jullie lekker rijden, mannen. Ja. Kom goed, kom zo een bakje doen. Is hier, dit is de sleutel. Oké. Start, Het is gewoon starten gaan, weet je wel. Keyless entry. Ja, ik zou jou heel graag willen laten rijden, alleen ik kan nu niet voortbellen of dat mag. Doe een ander keertje, als je zeker weet dat het goed is. Kijk, kijk, moeders. Moeders moet even een fotootje maken, hoor. Ik heb een beetje het gevoel dat ik op vakantie in Amerika ben. Ja? Als ik in zo'n ding rijd. Ja. Even een lampje aan, hoor. Maar je hebt jullie hebben met één ding pech. De diesel is net zo duur als benzine tegenwoordig. Ja, van waar, ja. En moet nog AdBlue bij ook. Moet je dat apart nog doen dan? Ja, het zit naast de tankdops, is zo'n klein blauw dopje. Dan moet je die AdBlue in doen. En hoeveel is dat dan? Bijvoorbeeld tank, een litertje of zo? Weet ik eigenlijk niet. Moet je dat elke keer doen bij elke tankbeurt dan? Ja, dat geen idee. Dan moet je vragen. Ik ben daar helemaal niet bekend bij. Ik heb nu nog halve tank. Moet ik uitzoeken? Ja, ik ben ook helemaal niet bekend met AdBlue. Voor een Amerikaanse bak. Ja, kijk hoeveel kilometer erop staat. Daar. Kan je het zien? 937. Ja, hij is gloednieuw. Ja, hij is echt gloednieuw, ja. En jullie hebben hem nu voor een half jaar? Ja. Ja, kijk, let op hoe hij die drempels pakt. Ja. Hij vreet ze gewoon op. Zo, bam, bam, bam. Oh. Zo, oh, ja. Niet voor mijn camera. Het lijkt alsof je een wolk rijdt. Ja. Ja, hij is heel comfortabel. Ik vind het echt heerlijk rijden. Cool, hè? Ja, heel cool. Mooi stukje gereden. Look at the fat booty, man. En dan zitten we even te kijken hoe we die klep open krijgen, maar dat lukt ons nog niet. Het is niet Europeaans genoeg. Er staat een instructie op, maar het is te donker. Waarom pakken we een telefoon niet? Ik heb geen telefoon bij me. Oh, even maar liggen in de auto. Ah, dat komt ook nog wel. Ja. We gaan er zoveel content om mee maken. 12 lang in overleven, zwembad achterin maken, enzovoort, enzovoort. En anders niks. Ja. Even die vering testen. Zo. Hey. Ja, die is goed, hoor. Die is echt goed. You know what's gonna be a bumpy ride now. Hey Bo. Je maakt er wel een potje van, hè? Of niet? Hé. Hey. Dat is blaffen naar me dan. Hé. Hey. Gommen, ook goed. Ho, zo. Dag Bobo. Dag jongens, dag allemaal. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze vlog. Morgen is er een heel leuk feestje met mijn familie van mijn moeders kant. Wordt helemaal goud. Zeker het checken waar het morgen in de vlog. Ik ga zeggen wat ik altijd zeg. En dan tot de volgende video. Later toppers. Bij Mars.